geleden hebben wij paella-les gekregen bij de buren. En vandaag worden wij op de proef gesteld. Want wij moeten paella gaan maken voor het hele gezin. We gaan het in elk geval combineren met een lekker wijntje van de wijnboer die wij kennen. We hebben brood gehaald, even een lekker hummusje. Het recept is wel handig. En pepernoten, want de dochter is jarig geweest. Wel spannend, want we moeten het wel in één keer goed gaan doen. Volgens mij ligt er ook een soort van konijn en een kip liggen al klaar op ons te wachten. Dus laten we maar gauw naar de buren gaan. Hola! Oh. Ja, even er bij jou zitten. Ay, qué bien. ¿Estilo de Holanda? Tenemos una... Oh, chaqueta de cocinero. Profesional. Cocinero profesional. Prachtig. Mooi professioneel. We gaan beginnen, spannend. Oké, we beginnen met de kip. Het is de paella Valenciana. En dat is met kip en konijn, bonen en rozemarijn. Het hoofdje. Heftig. Dit. Oké. Muy bien, muy bien. Muy bien. Ik wil nog even de boontjes aansnijden, dan ben ik klaar. En zometeen gaan deze lekker in de paella passen. Oh. Nou, dit wordt ondertussen lekker een beetje goud bruin. Moet nog wel een tijdje. Maar ik moet er iets ingooien. Ik wil het niet doen. Het zijn leventjes van de konijn en van de kip, volgens mij. Ja, maar ja. Dat ligt daar nu lekker op dat bord. Dat zal er blijven kijken. Eso es muy lento, ¿eh? Te pongo todo de golpe, de golpe. Sí, sí. Que caiga también eso rojo también. Es un buen sitio. Mooi. Mooi bien. Ik hoop dat dit konijn altijd gezond heeft geleefd. Dat betekent dat de leventjes ook nog gezond zijn om te eten. ¿Estás bien? Muy bien. Ah, muy bien. Het spettert. Olie spettert op mijn armen. Ik ga op zoek naar het hoofd van het konijn. Waarom? Ja, dat moet eruit. No, pero vamos a ponerlo ya. Yo creo que sí, ¿no? Ahora estamos Cuando lo teniendo en diga. cuenta. Ahí dice. ¿No? Porque la búsqueda la A tengamos. ver. ¿Sí? No, sí, sí, sí. No. Aquí? Ik hoop... Oh, no. No. Ah, aquí? Oh, no. Esto no. No, tampoco. Je vindt hem maar. Nee, hij is zoek. Es imposible. No, sí, sí que es posible. Ik wil het niet eten. Ik wil echt niet het hoofd eten. Het mysterie is opgelost. Hier is een hoofdje. Hij gaat supergoed. Hij gaat supergoed. Salud. Chin chin. Nuestra primera paella. Sí. Que no sea la última. Ik heb zojuist saffraan er doorheen gegooid. En dat is heel duur. En ik liet de helft van het bakje op mijn voeten heen vallen. Je hebt een stokje in je mond. Ja, ik heb een heel mooi stokje om. Hoe lang moeten we nog wachten? We moeten nog 15 minuten wachten. Daarna gaat de krant erop. En dan is hij klaar. En dan is hij klaar. Ja. En we hebben deze week een hele leuke feestweek gehad. We hadden mensen uit Nederland. Er was Nou de October. Het was Nationale Feestdag. Er gebeurde van alles in Valencia. En dit is het klapstuk. Paella maken bij de buren. En hoe zag die feestweek eruit? Die ga je nu bekijken.
Bueno, pero súper buena, ¿eh? Te lo digo. Ze zeggen dat het supergoed is. Periódico Valenciano. De krant zorgt ervoor dat... ik weet het echt niet. Weet jij het? Nee. Oké, ik begrijp het nu. Ja? Ja. Het moet sowieso een Balenciaanse krant zijn. Want het is een Balenciaanse paella. En de krant absorbeert het water. En daarna is de paella perfect. Madre mía, buenísima, ¿eh? No es que el ding. Krijg je nou een saïd van ons? Deze is voor Serafine. Volgens mij zit Serafine altijd hier. El jefe van de familie. ¿Ahí tú? Claro. Vale. Con los faltas. Tafelschikking, tafelschikking. Qué buena, ¿eh? Yo creo que has ido Pero fantástica. fantástica, de verdad. ¿Qué tal? Bien. ¿Sí? Sí? Mejor que la nuestra. No. De verdad, ¿En serio? de verdad, sí. Je hebt het goed gedaan, maar. Tú también.